historie en de alwaar, mag ik u tellen hoe het ernaar. Het was op ene avondstonde dat Karel slapend begon. Sta op, Charles. Sta op, Charles. We moeten gaan stelen. Sta op, Charles. Wacht, eerste proef. Zeg wat jij te zeggen hebt, jij vrome engel. Je moet deze nacht gaan stelen, anders zal je spoedig de pijp aan Maarten geven. Mijn beste Ras. Kom Ras, en de pijn in de nacht. Maak u bekend of trek met mij te strijden. Dan zij het zo. Gevallen ridder, zeg me nu uw naam. Ik ben coole gast. Schenk mij vergiffenis. Ik zie dat jij een plunderaar bent. Want jij bent mij, de koning, gaan bestelen. Oh nee, toch niet de koning. Ik zal altijd aan hun trouw blijven, ook al heeft ze mij ooit verbannen. Ik heb een idee beter. Laten wij zijn schoonbroer, Egrik, gaan plunderen. Oké. Lukt niet. Morgen neem je van de dame de vrouw niet mee aan te gaan. Nee, ik wil opnieuw, dat mag je niet doen. Zwijg jij Lene, ik doe dat gewoon. Ik heb dit zaal met belletjes als bout, maar ik heb nog nieuws belangrijk. Eigenlijk heeft een verraad tegen de koning gepland. Oké, ik zal de koning gaan inlichten. Kom morgen tegen de moon naar het paleis voor het schatsoordeel. Oké. Koning, koning, ik heb nieuws belangrijk. Uw schijnbaar trouwe vazal wil u van de troon stoten. Oké, bedankt voor het nieuws, belangrijk. Ik zal de wacht meteen inlichten en we zullen morgen Egrik Moris leren.
Pak die verrader. Kom maar mee, snoddaard. Jullie zullen nu vechten tot de dood in een godsoordeel. Nu. Bedankt om mij te redden, coole gast. Als teken van waardering geef ik je nu mijn zuster beeldschoon. Hou je van SM? Ja. Kom maar mee dan. Dat we nu klinken op een goede afloop met een beetje gerstenland. En zo geschiedde het verhaal van Charles en de coole gast. Ze leven nog lang en gelukkig tot het einde der tijden.